Satya on the beat. Kiki wait, je moet tellen wat toen was. Je love it en wat het is, je love it en wat het is. Aan mijn kamer betekent love it wat het is. Ja, doe ze van mij, je love it en wat gaat aan. Ja, Kiki alle dus je love it en ik is aan die slag. Ik is aan die slag. Je love it en wat gebeurt. Alle kappen nog een. Kiki je love it en. Je love it en wat het is. Ja, ik zou koud man. Ja, aan mijn spullen terug. Je loopt het en nou het is. Je loopt ik is nu een skag. Je loopt bro, je loopt het en kom in nu een skag. Nu een skag. Ik zal je nog kak praten man. Je loopt het en ik is een skag man. Niemand kan me tussen. Je loopt het en alle broesjes kan me komen. Ik is een skag, ja. Je loopt broesjes komen en ik kom hier. Kom maar niet dat als je zegt wel ja. Jelle praat een kak, ja. Aan elkaar met ik kan getuigd worden. Doe nou wie is jelle, ja. Jelle kan niet continu mee. Ja, dat bro, ja. Ik is zelf, ik is aan Anishka. Ik kan gebieden, ja. Ali tak wat nu gebeurt. Ik kan Anishka, ik is Anishka. Voor nou wie het is, ja, ja. Meneer nog bij je praten. Meneer nog bij je praten. Meneer nog bij je praten. Bij je praten. Meneer bij je praten. Meneer bij je praten. Meneer bij je praten. Meneer bij je praten. Je laat het en ik kom aan over jaren en je laat ik het dingen en je laat het en breng het en ja, je laat het en ik is alles kak. Je laat het en breng het en je laat meneer bij je praten. Kom met dingen en ja. Meneer bij je praten. Aan mijn dingen ja. Ik is alles kak. Dus ik kom op ja. Je voor YP. Je laat het